Hallo, dit zijn de kaartjes voor de Waterman voor april. Kaartjes liggen er al, dus we gaan gauw kijken en kijken of het bij je resoneert. En ik vraag je om te abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. Daar help je me mee. We gaan gauw kijken. Het eerste kaartje, de uitgangssituatie. Och, ja, dat is de Hangman. En dat is eigenlijk geen slecht teken hoor, maar dat is wel, het is best heftig. Want het leven zoals je het vooraf gedaan, voorheen gedaan hebt, ja, dat heeft eigenlijk nergens toe geleid. En nu betekent het dus een grote verandering. Maar je hebt wel even tijd voor jezelf nodig, zeg maar. Ja, en wat is de blokkade dan? Dat is eigenlijk een gebroken hart. In ieder geval pijn, ja, groot verdriet wat er zit. Oké, okay. Dus dat is allemaal pijnlijk en best een beetje een lastige situatie, maar oké. Okay. Kijk eens, die koning van pentagrammen, die heeft de trossen druiven allemaal erboven hangen, hè? Dus dat is echt groot potentieel. Het is financieel natuurlijk, die pentagrammen. Maar een koning die weet wat hij wil, die heeft zijn kennis allemaal in zich en zijn pracht natuurlijk. Gaan we even kijken naar het verleden. Oké, okay. Nou daar ben je misschien best wel eens moe geweest gewoon van alles. Hè? Dus daar, maar 9 en 10 is dan wel, ja 9 komt nog voor de 10 en hier ben je gewoon heel moe en dan 10 is het dan het einde ook en dan komt, ja, dan komt dat nieuwe begin. Wat ligt er dan bewust? 7 van zwaarden. Oké, nou die moet ik zo even nakijken hoor, maar 7, ja dat is wel gewoon lekker bezig blijven en je doet gewoon je ding, hè. Oké, okay, er komt nog een koning. Goh, je hebt 2 koningen. De koning van bekers en de koning van pentagrammen. Maar de koning van bekers, en dat is dus eigenlijk wel leuk, want dit is meer voor gevoel. Dit is gevoel, hè, want het is van bekers. En dit is weer verstand misschien. Dus dat is heel mooi, die twee. Maar Cups, die heeft misschien zelfs ook wel wat sensitiviteit, hè? Dus je gaat misschien sensitiever worden. Komt hier de 9 van pentagrammen. En dat is gewoon content zijn met alles wat je bereikt hebt. En dat is het kaartje waar je nu zit. Dus trots zijn op wat je allemaal hebt gedaan. En hoe het leven nu is. En wat je bereikt hebt. Invloed van anderen is, ja, neem de tijd. Temperance, dus gematigdheid, zeg maar. En ja, dat is ook die bekers naar elkaar doen. Hè? Dus het is wel een mooie positieve kaart, maar ze zeggen wel, neem de rust voor jezelf. Dat moet ook, omdat er staat iets te gebeuren, er mag iets opgelost worden. Hè? En toch liggen de omringende kaartjes positief. Dus ik ga zo nog eventjes kijken hoor. En er komt ook nog de Queen. De King en de Queen of Cups. Dus misschien heb je wel zorgen gemaakt over de liefde. Of ja, in ieder geval is er iets met een man en een vrouw hier. Dus dat is echt wel heel mooi. Maar dat is je hoop. Hè? Dat jij gewoon echt die spirituele kant van jezelf... Die krachten en die potentieel en de schoonheid van jezelf ook kan vinden. Maar ze heeft allemaal parels bij zich, hè? Want ze komt uit de schelp. Ik zal hem even laten zien. Ja, en dit is trouwens ook deze tarot, hè? Dus dat ik het even laat zien, dan weten jullie het ook. Oké, okay, en dan komt de Ace of Swords en de aas,
ja, die brengen altijd weer wat nieuws. Hè? Dus, en dan ga ik die even kijken. De 7 en de A's ga ik eventjes nakijken. Kijk, A's van zwaarden is het je heft in eigen handen nemen. Gebruik van scherpzinnige nieuwe inzichten en onverwachte gebeurtenissen. Eventueel schrik je ook wel aankondiging van vrede na geleverde strijd. En die komt bij mij heel sterk binnen, omdat jij gewoon die strijd hebt gehad daar. Oké, en welke 7 van zwaarden? Kijk, 7 van zwaarden is iets in zijn schild voeren. En dat kan zijn dat je valse vrienden hebt, of dat je tegenstand krijgt, of dat er iets gestolen wordt, of dat er bedrog is. Maar dat jij dus slim en overdacht handelt. Onderzoek de motieven van de ander. Er eigenlijk tussenuit knijpen. Vluchten voor verantwoordelijkheden. Oké, vluchten voor verantwoordelijkheden. Ja, en dat is dus eigenlijk... Ja, dan gaan we even in mijn andere boek kijken voor wat de samenhang is. Vooral van die koning en die koningin van bekers. Even kijken hoor. Koning en de koningin. Oké, die hebben ook met die gematigdheid te maken. Dus dat is heel mooi. 13 en 14. En het staat om transformatie en onthechting. Dus, die koning van pentagramma. Ja, die staan dus voor bekwaamheid. En die bekwaamheid die heb je ook weer in die 9 van pentagrammen. Maar 9 van pentagrammen staat eigenlijk ook voor... Ja, ook voor die bekwaamheid, ja. Negen is 5. Koersvastheid. Ja, koersvastheid. Dus dat jij ook op de koers bent van... Ik wil mijn leven veranderen. Ik wil niet meer die pijn ervaren. Ik ga er niet meer voor wegvluchten. Oh ja, ik zou nog even die koning van pentagrammen kunnen kijken. Even kijken, koning van... En dat heeft te maken met bezit. Ik kan verstandig omgaan met geld. De gulle gever voor materiële waarden. Zin voor werkelijkheid. En maatschappelijke verantwoordelijkheden. Kijk, en wat ze zeggen als spreekwoord of als kenteken. Een woord is dikwijls aangenamer dan een grote gave. En een vriendelijk mens geeft ze beide. Nou, mooi. Nou, lieve Waterman, als ik je nog kan helpen, laat het me weten. En anders een hele mooie maand toegewenst vol liefde en licht. En tot volgende maand. Dag!